Hey, komt er weer. Vandaag gaan we buiten kijken door een raam. Ja, heel erg cool. Ja. Ik zie een auto. Ik zie een auto. En dat is niet zomaar een auto. Dat is een Volkswagen. Ja, ik weet niet meer. Oké, maar dan gaan we gewoon een beetje Fortnite spelen. Ja, kunnen jullie het zien? Hoe doen mensen dat? Ja, hoe doen mensen dat? Ja, zo eerder, maar ik kan het niet zo. Een controller, hè. Ik kwam in Fortnite video's voor. Maar op Fortnite wordt